Wij hebben nog rekken. Ik ga meer rekken in het midden van de ruit, waar de ruit het zwakst is. Nou, van een afstand van, wat zal het best hebben? 10 meter? Meer weet niet. Nou, dit is uw zwaarste wapen niet bij jou. Het achterruit wordt pas na 3 keer beskeerdigen. Het zietruit kent de 200 bar druk van de luchtbuks net on. Safvolle is duidelijk worden. De skutter die bij Rotterdam 30 rijdende auto's besketten en beskeerdigen had, maar een zwier wapen broekt ha. Daarom is intussen de discussie over de verkoop van luchtbuksen op gang kwam. In Den Haag wil men de regels onscherpen. Net nodig, vinden de verkeerders. De controle is al streng genoeg. Wij zorgen dat mensen die met zich al legitimeren kennen, kiezen dat net, dan krijgen ze net een wapen mee. En als ze zeggen van ja, ik kom aan en we waarom met mijn riewuurtjes? Nee, ik geef net erop. Nee, echt niet. Dit hier binnen in Dokkum 140 wapens verkocht. Alle eigenaars zijn geregistreerd. Het nieuws uit de Rotterdamse skutter is min voor de branche. Het is nooit goed vanzelf. Het is ook mij gewoon het in geen enkele tak van sport. Ja, als er wat met een pijl en boog gebeurt, dan lezen die vereniging weer onder vuur. Dus dit is nooit goed.